Hoi, ik ben Mega. Welkom bij Megaras TV. Vandaag gaan we sambal goreng tempeh kering maken. En wat hebben we nodig? Natuurlijk de tempeh. En we hebben hier zo de rode pepers, salotjes, knoflook, salamblad, daun jeruk, de gula jawa, laos, tamarinde, kencur en zout. Nou, wij gaan beginnen nu met de tempeh even frituren. Dit is een heerlijk bijgerecht bij de witte rijst of bij de gele rijst. Deze gaan we eerst in schijfjes snijden. Even kijken hoor. Ik doe meestal in 2 snijden. En dan kijk ik meestal hoe dik het is. En dan, dit is best wel een platte tempeh. En dan nog in 2 delen. Je kan natuurlijk gewoon naar wens schijfjes of blokjes. Maar omdat het kering betekent droog. Dus dan wil ik hem eigenlijk heel een beetje krokant frituren. Dus dan ga ik eigenlijk hele dunne schijfjes snijden. Dus ongeveer, ja wat is het, 3 mm. Zo. Je kan als je wil dit nog een keer in 2 doen. Dat vind ik wel eigenlijk wel mooier. Dus dat gaan we wel doen. Dan is die sambal goreng tempeh nog krokanter. Zo. Dan ga ik deze eerst even in 2 delen. Nou, tempeh is gemaakt van sojabonen. En om het tempeh te maken is eigenlijk niet zo moeilijk. Je hebt eigenlijk gekookte sojabonen en wat schimmel nodig. Ja, het is eigenlijk een beetje gek, maar dat is het eigenlijk wel. En dat schimmel, dat is dat witte, wit vliesje eigenlijk. Dat is eigenlijk de schimmel. En dat maakt het tempeh eigenlijk lekker. En ook lang houdbaar. Misschien kunnen we voor de volgende video wel laten zien hoe je tempeh moet maken zelf thuis. Zo, deze blijven in reepjes snijden. Ondertussen heb ik al olie in de pan gedaan. En de olie is aan het verwarmen. Deze dus mooie dunne reepjes snijden. Zodat die mooi lekker krokant wordt. Oké. Deze gaan we dus frituren. Ik heb hier een pan met, toevallig heb ik hier 1 liter olie, dus ik heb maar gewoon alles erin gedaan. Goed, het is nu warm. Even kijken. Ja. Deze gaan we frituren tot het goudbruin wordt.
en dat het krokant wordt. Nou, ik heb hier de laatste tempeh. Dan ga ik nog die in dunne reepjes. En kijk hoor. Zo. Oh, ik heb weer nog eentje. Dit is dan echt de laatste. Deze is een beetje te dik. Zo. Oké. Gaan we even naar de andere kijken. Kijk, deze is dus al klaar en hij is lekker krokant. Even eentje proeven. Nou, je ziet dat hij nou mooi donker van kleur is. Want zo was het eerst. En daar zien we nog, nou dit mag nog eventjes. Deze is de donkere en de lichte. Dit is dus al gefrituurd en hij is lekker krokant. Dit is nu tempeh chips. Lekker. Nu dat we toch aan het wachten zijn, vergeet niet te liken en subscribe op mijn kanaal. Dus ik ga even verder snoepen. Alright, dit is de laatste tempeh. Ze zijn mooi droog en krokant gebakken. Daar dus nog 2 verdwaald. Oké. Kunnen wij deze uitzetten. Minder herrie. Deze laten wij even uitlekken en droog laten worden. Kijk, jullie horen dat het nu lekker krokant is. Alright. Dan gaan we verder met de boemboe. We gaan eerst de lombok of de rode pepers even snijden. Het is eigenlijk ja, wat jullie willen. Houden jullie van pittig, dan laat je de zaadjes erin. En zo niet, dan, ja, dan zal ik even eruit halen. Ik laat jullie even zien in ieder geval. Maar in dit geval voor mij, ik hou wel van pittig, dus ik hou de zaadjes gewoon wel erin. Dit kun je gooien. Nou, als jullie dit hebben gedaan met jullie blote handen, dan moeten jullie niet jullie ogen wrijven, want dan is het fire. Zo. Die gaan we even kleiner snijden. Ik ga dit keer een staafmixer gebruiken. Zo, even wat klein snijden. En dan hebben we 4 salotjes. De salotjes zijn best wel groot, dus ik gebruik er maar 4. Die ook kleiner snijden. En 2 teentjes knoflook. En dan heb ik hier 1 centimeter contour. Die contour die kan je kopen bij de Aziatische supermarkt. Die doe ik ook erin. En de rest
dat gaat dadelijk in de pan. Dus deze gaan we gewoon fijn maken. Kijk, yes. Dit is nou goed gemengd. En als het een beetje wat stukjes grof in zit, is het niet erg. Zo, even schoonmaken. Oké. En dan hebben we hier ook nog de gulab jawa. Deze gaan we ook even kleiner snijden. Want dit is eigenlijk de gulab jawa. Dus het is een heel groot blok. Dus die moet je dan even klein snijden. Voordat je erin doet in de pan. Dan ga je even schaven als het ware. Zo. Zo, in grove stukken ook. Alright. Die even terug in de kom. Oké, nou gaan we beginnen. Nou, ik heb hier al een warme pan met 2 lepels olie. Je kan gewoon die olie gebruiken waarmee je de tempeh had gebakken. Dan gaan we de boemboe erin doen. Dit was dus de peper, salotjes en de knoflook. En de kunchur trouwens, bijna vergeten. En dan doen we de 2 salamblad erin. Ik heb hier daun jeruk, maar best wel klein, dus ik heb er 4 gebruikt. Maar als je een grote hebt, kan je natuurlijk gewoon 2 gebruiken. En de laos. Deze even goed fruiten totdat je alle aroma's ruikt. Nou, de kleur van de peper en de salotjes, knoflook en de kunchur. Die boemboe mix is al wat donkerder. En dan kunnen wij de gulab jawa erin doen. En deze laat je dan even smelten. En om een beetje te helpen, dan doe ik een beetje scheutje water erin. Dan helpt dat wat sneller. De rest erbij.
Als het een beetje harde stukjes, dan help je het een beetje. Dan druk je een beetje aan. Nou, de gulab jawa die is nou helemaal weg. Die is eigenlijk helemaal gesmolten. Even goed een beetje roeren nog een keer. En de kleur is ook wat donkerder. Hij begint nu te karamelliseren. En nu kan je dan de tamarindepasta erin doen. Ik doe hem eventjes eerst een beetje erin om te proeven of dat wel goed is. En dan een halve theelepel zout. Die ga je even mixen. Dan ga ik even proeven of het goed is. Hij mag nog een beetje zout. Dus ik doe nog een beetje, ongeveer nog een halve theelepel. Nou, de kleur is nu mooi donker. Dat betekent dat alles wel gaar is. Even proeven. Ja, lekker. Hij mag wat meer zuurder. Van de tamarinde wordt natuurlijk wat zuur. De smaak moet wat zoetzuur zijn. Oké. Als het klaar is, dan doe ik het vuur uit. Dan laat ik het eventjes weer roeren. Ik laat dat heel even een soort van afkoelen. En nu kan de tempeh erin. En dit ga je dan roeren. Zodat het lekker gemengd is. Zo. Even laatste proef. Ja, hij is heel goed. Je proeft de spiciness, de pittigheid van de peper. De zoete natuurlijk van de gulab jawa en ook de zuur van de tamarinde. Dus hij is heel lekker. Ja, deze kunnen we opdienen. Nou, deze sambal goreng tempeh kering kunnen jullie gewoon van tevoren maken. Dus als jullie eten hebben thuis. En ja, dat kunnen jullie gewoon van tevoren maken. En hij is natuurlijk vegan. Dus als je vegetariër bent of vegan, kunnen jullie dit ook maken. En ja, als je dit gewoon in een tupperware gaat bewaren, dan ja, hij is best wel lang houdbaar. Dus nou, dit is mijn sambal goreng tempeh kering van Negerasa TV. Smakelijk! Vergeet niet te liken en subscriben. Doei!